Hallo, ik ben Marie en ik woon in Antwerpen. Ik ben geboren op 18 december 1986 in Davao City in de Filipijnen. Ik woon 4 maanden in België. Ik woon samen met mijn man en ik heb geen kinderen. Mijn hobby's zijn schaatsen en koken. Ik ben verpleegster, maar in België ben ik werkloos. Ik ben tot mijn 24 jaar naar school gegaan. Ik heb verpleegkunde, ouderenzorg, sociaal werk en biologie gestudeerd. Ik ben nu 38 jaar oud. Nu studeer ik Nederlands omdat ik in Vlaanderen woon. Ik wil Nederlands spreken met mijn partner en voor mijn beroep. En dat is alles. Dankjewel. Goedendag.